Bouke en Evi Deelstra binnen 2,5 jaar naar Saouk in Albanië emigreren om evangelisatiewerk te doen. Nou binnen ze een aantal man waarom in Friesland om aan de gemeenschap te vertellen wat zij in het Balkanland precies doen. En in die 2,5 jaar is er nogal wat bad. Van een tigerzwiere aardbeving ont corona. En dat laatste had ek wel zijn jaarslag gewoon op haar lippen. We mochten de strijd er net op, alleen nog kwaad en mijn taststemming via een sms'je. Maar dan ga je net tijd om met elkaar in contact te komen. En dat is wel belangrijk als je daar als zendingswerker naar tag in. Je wil op die manier de taal leren. En dat had dus wel een beetje belemmeren in het opstarten van je werk, ja. Evi en Bouke gingen al van 2010 naar Albanië vanuit haar tjerken. Bouke werken voordat zij emigreren bij Omroep Friesland en Evi werken in de zorg. En vanuit haar werkeegpunt voel haar wat op. Na een periode toen dacht ik, volgens mij ga ik nog nooit in mijn beperking zien. En toen had ik wat om me heen vragen en toen dacht ik, die mensen willen voetstappen en hoe triest is dat? En in Nederland werk ik op een webfarm voor mensen met een verstandelijke beperking. Toen dacht ik, nou hoe mooi zou het zijn dat ik in Albanië kom. En dat is dan nou ook Evi haar doel. Mijn hoofddoel is om een webfarm op te zetten voor volwassenen met een verstandelijke beperking. Omdat er voor jongeren nog wel therapiecentrums binnen, maar vaak van hier als 14, 15 dan houdt dat op en dan zijn ouders er al in van. Dat gaat natuurlijk net van hier op een dag, dus ik probeer het nou rustig om op te zetten. Ik terug gespreksgroepen met vrouwen, zodat ze leren praten over van ik ga een familielid met een beperking. Het gezin zit nu een aantal maanden in een vakantiehuisje in de oude Iepenbieren basisschool van Driesem. Maar zal in kwarten waarom naar Albanië. En Bouke kan het filmpje toch net helemaal loslaten. Nou, het mooiste leek het me om een vlogkanaal te beginnen en dan een beetje een spiegel van de maatschappij te wijzen. Want in Albanië gaat er gewoon hele volle mis. Hele volle zwervers en bedelaars. Hoe ga je daarmee om? Laten we die links lezen of hebben wij onze naaste lief staat zeggen? We mij best wel eens omzien naar elkaar. Corruptie is een groot probleem. Hoe gaan de mensen daarmee om? Er zijn hele volle nieuwsgierige thema's waar ik vanuit mijn christelijke levensbeeld best wel een idee over heb. En dat lijkt het mij dan mooi om het gesprek om te gaan. Dus zonder dat ik mensen iets oplezen wil, vind ik het mooi om door middel van gesprek, nieuwsgierige filmpjes, mensen op nadenken te zetten.